het moet kennen, hè. Alles wat wenselijk is, want zeker voor de vastenavond moet het kennen. En dat wens ik iedereen toe een goede vastenavond en vooral ook een goede afloop van het Limburgs vastenavondsliedjesconcours, ook voor de deelnemers natuurlijk. Want we gaan weer wat beleven. Het Limburgs vastenavondsliedje, de motor van onze eigen carnaval, zo kunnen we het noemen. De beslissende fase is er gekomen, van de 262 zijn er nog 51 over. En daarom laten we nog de komende weken, iedere keer op zaterdag vanaf vandaag tot en met 12 februari, diverse aspecten zien en huren van die liedjes. We gaan even kijken in de afgelopen 5 jaar, want daar hebben we een beeldje van. Wat er zo allemaal gebeurde op die finale avondje. En het vorig jaar in Belveld won een liedje uit Maastricht. En het frappante is, niet dat een liedje uit Maastricht heeft gewonnen, want dat is al eerder gedaan in Horst. En dat deze, met, zoals dat huurde in Maastricht, met een merske en een mars. En nu won notabene in Belveld het Merkenkoor, neem eens wist wat dat woord wat hier noemt. En die wonnen met een Welske. Een Maastricht liedje en dan nog een Welske. Wie mij dat verwacht? Vorig jaar bijvoorbeeld met Ik heb dich weer gevonden, gezongen door het Merkenkoor, hebben we dus inderdaad met een wals het LVK gewonnen. Dat klopt, ja. Het is een bepaalde traditie tot een Maastrichts vastenavondsliedje. Dat moet je een mars zien. Alhoewel, als je in een café komt en de huurs en de wals, een goede wals bijvoorbeeld, dan zit het ook bijzonder goed aan. Dus in feite heeft dat niks te maken tot carnavalsmuziek echt een mars moet zien. Maar dat is gewoon een reglement, dat is een traditie. We zijn begonnen in een café hier op de Merit. En ja, het zijn eigenlijk allemaal bekende of vrienden van hen. En die mansluis in Iers begonnen. En daarna hebben ze gedacht van nou, het zou leuk zijn als het vrouwen erbij zouden komen. En we hebben wat vriendinnen bij elkaar geraapt. En toen hadden we eigenlijk het Meritkoor. Toen konden ze het optreden bij het LVK zelf in Belveld. En we zelf hadden van tevoren zo met de lui wat hij in Maastricht al eens een keer aan met had. Die zag van god aan het touw, vier gewoon een gezellig feestje. Verwacht daar niet te veel van. Dat is gewoon leuk, geniet ervan. Dat hebben we ook gedaan. We hebben dus een pijltje gedronken tussendoor. Ja, en op het laatste won de vrouw nog. Ja, dat was een super verrassing. Iedereen ging gigantisch uit zijn dag. Tranen met tuten en ja, was super. Je hebt niet weer gevonden. Ursula! Dat is een geluk. Want die kunt ze en die komt niet terug. In 1996 wonnen Bert en Ursula Garnier voor de eerste keer en toen met het nummer Draaien, een mars dus, wie het huurde in Maastricht, zeg maar. En het werd uitgevoerd door het duo Amazatie, die deed dat prachtig. En de beleving daarna, toen ze gewonnen hadden, die Limburg hier dat kunnen zien op de televisie toen. Ursula en Bert, dat knalje eruit, op het podium, wat een beleving. En de Noorse zaal, krijgt ze tussen vrouwen. Die krijgen ook te trouwen. Alleen het gaat gemoedelijk zo aan. En ze begaat gevraagd en gedaan. Het feunjaar en het zonnetje. Maar ik sta nog achter dit dan maar. En wij sleven hier, goed, dat is niet een dag. Op het moment dat we daar het gebouw betrooien, dan krijgen we toch direct het gevoel van een sleetje veld echt goed. De reacties waren enorm en het jaar ervoor waren we 30 geworden met het zonnetje. En toen lag die spanning daar ook. Toen hadden ze zo gezegd van nou jongens, je gaat het wie brengen. En dat was ook zo. Dus de geest had dan eigenlijk daar zitten op die bühne met een heel spannend gevoel. En dat is natuurlijk punt 1 een vreselijke ontlading. Punt 2 had het ook met andere factoren te maken. Hoe je zet aan de vuil over geschreven heeft. Dat is kind toen der tijd pas geopereerd wordt. Dat we eigenlijk ja, nog getwijfeld hadden we zoveel al met doen. En dan deed met en dan gebeurt het zo. En dat is dan. Maar ik weet het toch vooral aan, het is een hele spannende dag. Dus sliep eigenlijk de nacht van tevoren niet, tenminste bij ons. Er zat zoveel leven er zo in met. De geest met boek bij de deur uit. En als dan zo het gebeurt, dan komt er gewoon een vreselijke ontlading vrij. Ja, en als ze dan meute hups om die op een bepaalde manier kwijt te worden, ja, dan zien de tranen altijd nog een oplossing om het een beetje te laten gaan. In 1997, dacht ik, ja, in Geleen. Daar won een liedje van Frans Boermans. De muziek was van Sef Gubbels. De tekst van het liedje, de titel, weet je nog? Had ik maar, ja. Had ik het maar niet gelopen, had ik het maar
gezongen door Wil Vestjes en Hij Komvoets. En de nestor van de Limburgse vastelovensmuziek, Frans Boermans dus. Frans is het vorig jaar in Wiert tegenwoordig ernstig ziek en is toch oud geworden. Maar toen is ze gestorven en nog altijd zullen ze liedjes nou en in de toekomst nog gezongen werden. Hij werd overigens ook de Venloeneer van de eeuw genoemd. Frans Boermans dus, een fenomeen op zich. En wel zo'n fenomeen dat de geleerde mensen dat er in die teksten van hem nog veel meer zit dan veel allemaal vermoeden. Althans, die geleerde die mensen dat, hè Frans? Ik herinner me dat zo toen dat van de kwazig maar oud werd, dat weet je, dat als een keer een professor op de gedachte kwam dat dat iets met een Oedipuscomplex te maken had. Dan was ik maar bij moeder toeschelen. Dus, ik heb ook wel eens een echte dichter horen zeggen, het is verwonderlijk wat leraren van middelbare scholen allemaal uit mijn werk weten te puren wat ik er zelf nooit in vermoed had. Ja, filosofie. Enigszins vond de dag dat er achter het leedje van mijn linkerbeen en mijn rechterbeen, die roken nog al jaren even, dat er ook een beetje politiek in zo. Dat werd toen met het Rooms-Rode kabinet. Optie, zong Gaston Jacobs in de straat met zijn vrouw. En de Denen Wiert tijdens de finale van het LVK, dat was een jubileumfinale van de 22e keer werden het gegooid. En ze moesten allemaal op zee, want hij won. En heel Udestraten hoor in Wiert. Je zult je dadelijk zien, maar we gaan eerst even naar de Figaro Toes. Even de horen te doen, alhoewel, de woorden was toch een paar vuur. Zo meisje, zullen we dich de horen het fijn gaan doen, hè? Ja, we gaan het doen. Je moet me toch eens gaan vertellen, denk ik zo. Ja. Die carnavalsliedjes schrijven, hoeveel deed ze dan nu eigenlijk? Omdat ik er gewoon plezier in heb, hè. Ik vind het heerlijk. Jazeker, en als de lui die dat met zingen en de lui vinden die ook leuk, heb ik natuurlijk dubbel spaas, hè. Dat is logisch, hè. Ja, hier heb je meer problemen met natuurlijk, hè. Waardoor? Omdat het naar voren staat. Zeker zo. Ja. Dan zal ze toch wel al een hoop staan met verdienen, hè? Met dat kappen? Ja, en het zingen dan. Wat zing je? Oh, ja, dat gaat prima zo. Ik zal het je vertellen. Veel verdienen dat geld met en vergeven het over goed. Hè. Ja, dus dat is dan wel. verdrinken ze een lekkere, vereten in schoot. En dat is toch wel te zien zo. Oh, hier zit dat boek. Ja, die pakt zich altijd in een shawarma extra. Ja, altijd. Ja, zeker. En dan is het denk ik 1 uur een hoofd toe. Ja. En die jongens die verdienen dan ook weer een hoofd. En zo rolt hij gullen natuurlijk. Ja. En, heerlijk. Maar ze doen voor het wie vrouwen gezag, dus een beetje asymmetrisch. Ja. Ja, oké. Dus, en dan, ja, we maken het gewoon van de gekken. Zo zeg ik gewoon dan, het is van de gekken, ja? Nou, jo dan. Doe maar dweilen. Omdat het natuurlijk niet leuk even gaat ervan maken hier. Ja, goed zo. Als je dit nu een kwartier laat intrekken, meneer, dan krijg je maar horen. Ja, dat is goed. Ah. Maar dat met die liedjes gestaan, is de leven daardoor veranderd? Doordat ze nu zo beroemd is? Nou, ik ben niet beroemd. Maar ja, ze kennen zich natuurlijk op meer plaatsen. Nou, mijn leven verandert. Het leven is nog schoner geworden. Oh. Want als hobby heb ze liedjes maken en ze dan brengen. En we deden dat nog met een groep vrienden, hier. Ja. Dan, als ik dat zo zie, ben ik niet meer lang met een vriend. Nee, dat geloof ik best wat ze zegt. Maar ik weet dat wel goed te zingen dan. Oh goed, ja nee, is goed. En ik geef je een kruisje. Ja. Kijk, dat het een beetje tenminste gezegend is, hè. Kom loop de boel maar lopen wie je lukt. Links naar rechts, oh wacht, die been naar voren en ook weer terug. Het is verlaten als je in de zwet klappert doen. Tot als je goed dicht blijven weer voor het naar wie je goed. Wat houdt zich zo gedacht?
Nou, een beetje korter, Ja. maar niet te veel veranderd. Begint zich niet ook nog eens met vragen te stellen? Jazeker. En hè? Wie kent dat? Dat vier ze altijd achter de gaan blijven lopen. Wie kent dat zijn dat ze die lu in Ulestraten altijd achter de hub staan? Nou, ik denk, als je een plaats hebt voor Ulestraat, is dat toch, je woont zelf in Ulestraat, dat is toch hartstikke gemakkelijk. Als het te doen is, dus, dan zijn ze er gewoon voor een. En ik denk dat dat de schoonste eigenschap is wat een dorp heeft. Ja. En hier in Ulestraat, inderdaad, wordt het woord LVK weer genoemd, dan past het toch, maar ook als er andere dingen zijn, als de fanfare op concours gaat, zijn ze door en zo gaat het gewoon. Verzinnen ze allemaal vrienden van een. Ik vind wel, ik zie nu pas wie leuk dat je op een rie zit. Ik zou best leuk willen optreden. Zie, ik ken de ganse rie. Want je laat ons door, want het is wat wel een boom. En wil je met ons met, ja, dat is nog onze zin. Dan steekt er achteraan op, wees nog middenin. En ook heb ik het grootste probleem. Dat dacht ik. Nou, dat gaat dan. Met een leven, man, we hebben sticht al eens keer geknipt. Dat heb ik zelf gedaan. Doe jij nu de Ulestraat, ja. Zo, maar Zeg ik heb ook nog een vraag voor jullie. Jong zeker. Dat succes wat ze 2 jaar geleden hebben gehad. Ja. Zou ze dat nog een keer kunnen overtreffen? Of gaan ze zichzelf kopiëren? Een kopie maken van zichzelf? Je moest nog eens een kopie maken van de eigen. Moest wel dus op een gegeven moment eraan denken dat ze in een liedje herkenbaar is. Hè? Dat is ook met als die BZN weers. Ze kunnen met een nieuw liedje komen wie ze willen, maar het is BZN. Hè? Ja. En als de Elvis Presley weers, dan is dat in ieder liedje Elvis Presley. En ik ben gelukkig niet Elvis, want dan word ik er niet meer. Ja, in mijn ogen kunt dat er nog een keer van. Nou, dan moet ik de horens zwart te maken. Nee. Maar de stijl van hem is, de mag en moet zelfs een beetje herkenbaar zijn. Moest nooit eens proberen te gaan nadoen. Nooit denken van, hij zou nu zijn liedje gemaakt, want die hebben met zo'n liedje gewonnen. Nu ga ik dat ook proberen, want dan win ik misschien ook. Zichzelf blijven. Zichzelf blijven. In mijn ogen. Bert. Dat ook. Hey, daar gaat het zich toch om, hè? Ja. Eenvoud siert de mens. Zichzelf leven. Jazeker. Hoe wichtig het gevraagd of vrouw de sticht mee gaat? Ja, ik weet het nog niet. Ik moet het zien. Ik zal wel weer tweede of derde weer. Het is vastenavond en we moeten allemaal spaas hebben. En als je het goed vindt, hè, zou ik dan nog even kijken wie met die haren gaat. Hallo, ze beginnen te komen. Nou, als je nu toeskomt, pak ze dus appelmoes. Ja. De appelmoes smeert ze erover. En dan gaan ze 3 weken in de kelder zitten en dan komen de haren vanzelf erop. Ja? Schitterend. Jo wilt een wisselbad hebben? Ja, aan de Schegel in het midden. Gaat komen. Oh. Ze gaat met Centerpark zien. Gaat goed. Hey, joh. Ja, perfect. Zal ze die ook net een keer wasje? Nee, dat wel. Keuring. In 1994, toen waren we in Roggel in de Leistert. En toen bestond er nog geen regionale televisie. Toen won in Roggel, toen wonnen de Wazelvat uit Horst. Dus de winnaar komt midden uit de piel. En we hebben geluk, want de mannen van Hoebe uit Halen, die hadden de videoapparatuur metgenomen en die hebben er opnames van gemaakt. Opnames van een radioprogramma op video dan, hè. Dus daar loopt van alles doorheen. Maar kijk maar eens. Chic. In Roggel. Daar gebeurt het. De Wazelvat. Entourage van tegenwoordig is denk ik veel groter opgezet als toenertijd. Toen waren er allemaal een klein beetje kleinschaliger en tegenwoordig op de televisie erbij. Ja, en dan wordt de zaal natuurlijk wat groter. En daar komt er veel meer bij kijken. De impact is denk ik van het liedjesconcours ook ten opzichte van 1995 zeker niet minder geworden. Ik denk wel een stuk meerder is geworden. Maar de Santa Krom zit eraan te komen.
De eerste regels werden al ingezet. De zat er toe en ik zat in de zaal en Thijs en Kop op de bühne. Ja, we hebben dus in het feestgedruis hebben we gestaan en wij als Noord-Limburgers kunnen ze eigenlijk gaan voorstellen hoe die Zuid- en Midden-Limburgers carnaval vieren. Dat gaat er veel heftiger aan toe. En wij stonden er midden tussen en toen dus inderdaad bekend wordt dat we gewonnen hebben, hebben we in eerste instantie zelf eigenlijk amper in de gaten. En toen het door hij dat we gewonnen hebben als een gek naar boven. En dan kosten we eigenlijk naar de bühne komen, want we waren ons pasje kwijt en ze vroegen ons van wie zit jij dan? Ja, we hebben net een liedjesconcours gewonnen. Oh ja, dan komt wat door. Ja, dat was echt zeer speciaal moet ik wel zeggen. Afgeschonden met de ganse Santekool. Naar de hemel, naar de hemel. En Piet gezet. Ja, op dat moment lag mijn vrouw in het ziekenhuis. En ik vond het zo ontzettend jammer dat ze al niet bij was. En ja, dat was toch wel heel speciaal. En zeker op zo'n moment, want ja, moet ook merken dat mij dat is nog een keer leuk. We hopen het natuurlijk wel, maar ja, die kans wordt steeds kleiner, want ja, de concurrentie wordt ook steeds beter, denk ik. En, maar dat was toch wel heel speciaal, ja. Dan was die mevrouw, die was ook niet zonder krank, die was ernstig krank. Die waren behoorlijk krank, ja. En zeker ook met dat liedje toen, straks gewoon met de ganse Santekool naar de hemel, was het toch wel vrij emotioneel voor mij. Nou, we hebben het er allemaal goed op kunnen vangen. Ja. We hebben het met z'n vieren en met de vrouw er allemaal bij, hebben we dat ontzettend op kunnen vangen. We zien ook de tijdje vrouw lag dan in Nijmegen in het ziekenhuis. We zien er ook geweest toen we het concours gewonnen hebben, dacht ze nou ook. Zien we doorgeweest bij Truus en we hebben dat liedje doorgezongen. Open zaal, wat eigenlijk niet mogen maken, we hebben het toch gedaan. En dat ze er toch toen iets van huurden en iets van mij kreeg, nou dat waren gewoon fantastisch. En we vongen ook als wazenvotten, dat moeten we doen. En maar zo hebben we dat opgelost. En het is alle neuvels gekomen. Ja, het gaat wonderbaarlijk heel zeer goed gaat het dus. We hebben hier heel veel geluk gehad. Dit wordt dan de eerste uitzending van het LVK. Volgende week gaan we het hebben over de organisatie van het LVK. We laten nog dat zien, een beetje de achtergrond, wat allemaal gebeurt. Buiten buurman, dan kan op jeugd komen kijken als ze niet weet hoe het kan vingen. Dit is L1 televisie vanaf 7 uur. Bedankt voor het kijken, leuk dat je erbij wordt. En denk erom, de bonnen die zitten eraan te komen. We doen natuurlijk de jurybonnen. Hè. Vandaag in het vierde programma rond het Limburgs Vastenavonds liedjesconcours laat ik kennis maken met 3 liedjesmakers die het niet gered hebben, dus niet bij die 51. Maar eerst gaan we het foutje van de vorige week even laten zien. Half Zittertje heeft me een kaart gestuurd en brieven en ja, het wordt een nonnenvot. En het eind van het programma, juist, het klopt, die ga je een Berliner bol. Maar dat wordt niet het foutje wat we gepland hadden. Nee, het foutje wat we gepland hadden, dat hij er toch maar een paar. En hij is mijn gast van vanavond, Hans Sterk, het gebroken. Hans, heb je het foutje gezien vorige week? Ik heb het gezien, maar ik vond het moeilijk. Het is echt voor de insiders. Nou, dan gaan we eens even kijken, want het gebeurt hier op het moment dat Harry Bonnet achter de piano zat. Laat we gaan naar Zeutjes aan. Ja. Die heeft trouwens ook het LVK een keer gewonnen, hè? Laat maar lekker gaan, zo in het heet. Ja,
Ja, Zutjes aan dus. Een nummer wat we over hebben gegooid. Misschien wel een van de mooiste nummers aan het LVK, Hans. Prachtig nummer, Ja, hè? absoluut. Ja. Hans Sterk is bij mij nou en hij is 4 keer met een liedje in de finale geweest. En deze keer zat er niet bij. Niet bij die 51. Even terug naar die finales. Hans, hoe wordt het? Die finales, hoe hebben ze met gedaan? Begon ze 94 in Berg, door naar Roggel, Horst en Letz en Remung. Ja. En nu niet erbij. Ja. Wie kent het, wie kent het? Ja, jongen, het kent inderdaad. En de titel is er nog, Kom erbij, hè? Ja, en dat hadden we inderdaad zo gehoopt, maar helaas. Kan gebeuren. Zullen we eens even nog luisteren? Ja. Hier langs het geloven, hier nummer 1. Het zo'n verkeerd verhalen nu, het wordt er nog blij. Je mocht dat leven van rode bewijs. Dat is het alleen maar in Brugge. Je mocht dat ik die was niet zo vries. Dat is het alleen maar in Brugge. Hey, kom erbij. Shake aan de ring. Lef. Ja. Wat hebben ze toch gedaan? De jury, zie het, ik heb het in de jury verslagen gezien, te lang van tekst, veel te lang. Er zat nog wat tekst in, hè? Er zat inderdaad heel veel tekst in, maar het is ook een verhaal wat ze kwijt wil. En ja, we hebben immer een redelijk kort refrein, krachtig. Ja. En in een couplet proberen ze toch eigenlijk een soort verhaal neer te leggen. Ja. En dan nog een beetje aparte muziek en bezetting en zo. Dus klopt. Hebben ze wel geprobeerd ze wat anders te maken. Maar ze zachten, het is meer geschikt voor de revue. Het is geen slaaier, zachten ze. Althans, een van die juryleden. Waarschijnlijk uit de buurt. Ja, nou, van de andere, ik ken me toch ook eigenlijk wel het bivuur stellen, maar we hebben inderdaad het anders gezocht. Het is een beetje Oost-Europees. Ja. Een beetje balalaika-achtig. Ja. En dat sommige lui zeggen, het is uitstekend geschikt voor een revue, dat kan ik me goed voorstellen. Ja. In Roggel, in 94, daar hadden ze het er net al over, toen zat er wat meer peper in. Misschien is het toch aangelegen. Kan dat? Dat klopt, ja. Dan zal ik de volgende keer wat meer gaan peper doen. Even geheugensteuntje. De peperbus. Dat was ook natuurlijk peper in, Hans. Hè. Dat dacht ik. Kost zin. En leuk ook die pakjes en zo. We begonnen snel in mijn stoot, dat ook niet gehad dit jaar, niet bij de 51. En dat is Leihoeben uit de Wiert. Dat doet er alles aan. Kent ze hem? Ik ken hem niet, nee. Nou, dan leert ze hem ook kennen. Hey, dat was wel zo ver. Iets langzamer. Ja? Breng me terug naar moederke, naar moederke maar. Naar dat lintje toe, nee. Terug. Ja, dat doet kennelijk niet, Hans. Herkent ze dit soort dingen? Ik herken dat voluit, ja. Dus dat is toch de basis, daar begint ze met. Dat zijn die solisten, hè, op dat kamerkeer. Ja, kan ik er maar eens aanstaan. Ja. Nou, dan gaan we eerst even naar Geleen toe. In Geleen, daar is de afgelopen maanden de ene dag gebeurd binnen een wonger. Niet bij die 51. Maar als Geleen en een Sittard samen zich gaan bemoeien met de vastenavond, ja, dat vrucht natuurlijk een probleem, hè. En wie bist du dat? Ik ben Bettina Kams. Waar bist du spelen? Een beetje wawa. Hast du dat zelf gemaakt? Ja. Hoe viel dat dan? Zo het liedje
afgelopen zomer ben ik in Ecuador op vakantie geweest. En de vulkaan Wawa Pichincha, bij Quito, dat heeft me geïnspireerd tot het liedje een beetje Wawa. Een beetje Wawa betekent in het Quechua, dus de taal van de Andes, betekent dat actief, levenslustig. En nou ja, op dat moment heb ik dat een beetje nodig voor mezelf. En ik denk, nou, voor Angelie is dat ook goed. Dus het leven is soms in een crime en soms voelt zich te close. Zoals de intro, zeg maar. En dan komt een rol van de broeks een beetje Wawa. En nou ja, dat is de achtergrond. En deze foto die had ik gezet gehad, want een paar weken later dat ik daar hoor, toen is de Wawa Pichincha is echt actief geworden. De taal van de Andes in een Limburgs liedje is ingebeurd. Het is volgens mij nog nooit gebeurd en dat heeft de jury misschien niet begrepen, maar... Met een beetje Wawa, een beetje Wawa, kijk eens Wawa, het zal leven niet meer. Met een beetje Wawa, een beetje Wawa. Ja, zeggen wie maar dat. Zeggen wat is een loopman? Ja, dat moet ik ook wel. De loopman is niet zo gunstig. Een beetje een duffe, denk ik. Denk het ook. Ja. En Ungeren is dat? Ungeren is een middagsluipje. Ungeren is een beetje suffe, een middagsluipje. Gewoon simpel. Gewoon simpel. Vind je wel leuk. Is dat niet een dialect van ergens, zo dit met de Limburgse of zo? Nou, ik ken alleen in de peper koken waar, maar dat is geen anders. We hebben wel eens in discussies gehad dat we zeggen van laat die mensen de tekst eens wat eenvoudiger maken. Nee, waarom? Maar ik vind dit wel heel erg eenvoudig, eigenlijk. Dus wat je moet doen is stevig articuleren. Een beetje wa. Dus goed articuleren. Ja, zullen we beginnen? Ja. Oké. Het leven is soms een crime, soms ontbreekt zich nog de gym. De vurstigt zo aan de glas, de wedstrijd was een mos. De broeks een beetje wawa, met een beetje wawa. Ja, de jury vond de muziek goed. De tekst is niet door iedereen begrepen, ja, dat is kennelijk. En, maar ja, goed, we hebben toch een leuk liedje gemaakt. En, nou ja, voor me is pas wat. Dus ik denk ook toch dat we nu nog pas hebben met dit liedje straks. Een beetje wawa, een beetje wewe, kleine blauw. Ja, dan zijn we hier weer terug. En ik vond het een fantastisch liedje, een beetje Wawa. En Hans, ik heb het natuurlijk helemaal begrepen hoe het evalueerd was. Absoluut, het is maar volkomen duidelijk, joh. Ja, lekker ritme, zit er goed in. We gaan dus even naar weer toe, want ik mag aannemen, Leihoebe, dat het lukt, ja. Hey, kom op. Ja, als het niet lukt, Lei, dan drinken we eerst nog een glaasje wien. Hans, wil je nog een beetje? Ja. Je hebt je dus niet gered. Je zit nou, hij is nou weer aan de gang, Leihoebe, een solist. We hebben net een geleerd mensen gezien die doen dat, vrienden onder elkaar, die zoeken elkaar op en dan kun je het zo wat doen. En bij dich is het een groepsgebeuren, geloof ik. Ja, trouwens, de teksten van die liedjes, dat je ook altijd van kom erbij, gezellig, met groepen. Dat is een beetje significant voor die liedjes. Dat klopt, we proberen immer met de tekst een grote groep aan te spreken. Dus niet die heel klein dinger, maar toch, voor ons is vastelovend een heel groot massaal groepsgebeuren. Maar ook het maken van het liedje, de tekst, daar spreekt zich over met die vriendengroep, of wie werkt dat? Het begint eigenlijk van, Emeskumbe, we geven een thema, god, dit vind ik leuk, of kennen we dit is, of kennen we dat is. We hebben vorig jaar een mars gehad, kennen we eens met een samba werken, of misschien een heel ander thema. Ja. En zo komt het feit dat tot stand. En dan gewoon ik achter de piano zitten en dan maak ik het. Dan breng ik dat weer een paar weken later breng ik dat terug in de groep. En dan denk ik, goh, dat is hartstikke leuk. Of als ze dat of dat. En dat zijn allemaal vrienden, vriendinnen, echtparen? Dat is één grote vriendenclub, joh. Ja.
En in Wiert, daar stond je toen ook in de finale. En dan had je ook weer zo'n liedje, dat ging over de groep. Wat was de titel over? Ja, dat is de vastelovend Hibios. En dat is altijd bedoeld voor groepen van mensen. Ja, niet zozeer voor solisten dan. Hè? Nee. Het is, daarmee proberen we eigenlijk te laten zien van... zo willen vieren vastelovend beleven en vieren. Ja, en ik ben president van de carnavalsvereniging in Hoensbroek. Ja. Dus daar hebben ze ook een voorbeeldfunctie. Nou, chapeau, ja. Goed. We gaan eens even luisteren in Wiert. Het was prachtig. Er staat er een wiergekleurd op. Dat is trouwens ook iets wat hoe je veel aandacht aan besteedt. Ja? Ja, pakken, uitvoering, schmink. Ja. Ook dat huurt allemaal bij vastelovend. Het wordt één geheel zijn. De vastelovend bij ons. Nou, goed Wiert. Van alle mensen worden klein, staan die niet alleen. Ze pakken zich niet samen en schotten aan de heen. Ja, we gaan van die finale in Wiert, het wordt fantastisch was. Dat een schitterende atmosfeer. Heerlijk om dat weer te zien. Ja. En dan gaan we van die gigantische massa gaan we weer naar het kamertje, naar Lei. Want Lei is nog altijd aan het zwijten. Ja. Leihoebe, met zijn leedje. Nu moet het leuk. Starte. Intro erbij, Jeffrey. Bring me terug naar moederke, naar moederke Maas. Naar dat leentje toe, Oost-Limburgse land, wat ruikt naar het grind en het gaas. Ja, dat lukt. Wie gebeurt dat allemaal? Hey gebeurt, ja. Wie zal de tekst uit Pepping Wagen of onder in de stoel. Televisie, ik kijk dan zinnig niks aan dingen lijn, maar ik kan het wel. En dan ben je tekst en schrijf je dat, oh het s'nachts, dan schrijf je het op. Ben je wakker, schrijf je het op. En dan komen die velkens hier allemaal om je heen. En dan komt mijn breien, hè. Gitaartje erbij. En dan beginnen we even het keyboardje. Ik kan geen noten lezen. Maar je doet allemaal op huur, dus het lukt vrij aardig. Ik zing het in, bij Ronald, ik neem het op. Hij zet me daar op een cd'tje. Orkestband erbij, merkelijk voor het optreden. Nou, dat is ook merkelijk voor me. Je is een echte Limburger. Ik ben puur Limburger, ja. Ja, want dat liedje nou, breng me terug naar moederke, dat heb ik in Rotterdam, in Schiedam geschreven. Gedeeltelijk. Dan ga ik zoek malen. Ik stond door een paar dagen bij een paar kennissen. Dan ga je zoek balen en dan spuurde me door mijn kop. En toen viel me dat gewoon in. Ja, het is uiteindelijk toch gelukt, Lei. Het is leuk geworden. Hij heeft het opgestuurd en dan kunnen we natuurlijk bij de jury van het LVK terecht. En wat dit met doen, dat hebben we Lei ook laten zien. Van de lek kom ik heen, dokter B, dan zing ik waar ik nou zeg. Het is niet dat we tegen jullie aan het rijk in de carnaval vieren. Nee, maar ik bedoel, wat...
iets is gebeurd voor de carnaval te maken hebben. De sfeer. Dat is gezag gewoon. Hè. Straks bij de inleiding, je weet het natuurlijk beter, dat je door de opname heen wordt beluisterd. Als ik heb dat er ook bijgeschreven, iets meer Oekraïner sound daaronder, dan krijg je een liedje. Ik denk dat dat geweldig dan zal zijn. Maar doe ik dat zich iets te langzaam trek. Een beetje vlak. Ja. Ja, ik ben juist niet met die mensen eens hier. Het mag toch, hè? De ervaring heb ik heb het dus op verschillende plaatsen gedraaid, dat mij de stemming erin zit. Nou moederke, moederke baas. Naar dat lintje toe, Oost-Limburgse land. Wat ruikt nou het heen en het gaat. Breng me terug naar moederke. En iedereen kan het zien wel. Ene vinger, beetje loesteren, beetje fantaseren, opschrijven, insturen en wachten. Ja, het is uiteindelijk toch gelukt in Weert. Moederke Maas, Hans, een leuk nummer, hè? Ja, hartstikke leuk, absoluut. Je hebt er wat met. Ja, ik heb er wat met. Hij zag net van, de tekst is eigenlijk geboren in Schiedam. En toevallig is dat ook nog de plaats waar ik geboren ben. Dus ja, ik kan niet anders zeggen dat ik toch heb het een stuk geheimwee. Voor mij hadden overigens alle 3 de liedjes bij die 51 gemogen. Maar goed, de jury beslist. Het foutje, denk erom, zet het op de briefkaart, want er zit weer een foutje in deze uitzending. En wie weet zit je er straks bij in de Rode Hal. En heel veel mensen willen er naartoe, maar niet iedereen kan erin. Dus we gaan ons wel afvragen, hoe doe je die? Tot volgende week. Ja, in dit programma rond het Limburgs Vastenavondsliedjesconcours gaan we het uiteraard hebben over Kerkrooij. Volgende week is het zover, dan is de finale, vrijdag dus. En 3000 mensen, meer zelfs, die gaan dat metmaken. Heb je nog geen kaartje? Goed opletten, want in deze uitzending maken we een foutje. Even een briefkaartje sturen naar L1 en wie weet zit er de volgende week bij. Ik heb ook gasten hier zitten en had je het foutje vorige week gezien, Walter Sterk? Die gaan niet ontdekt. Dat is sterk. Dat is sterk, ja. Zullen we dan naar Hans Sterk toch gaan? Want thema in het foutje. Even terug naar die finales. Hans, hoe wordt het? Die finales, hoe heb ze met gedaan? Begon ze 94 in Berk, door naar Roggel, Horst en Letsen Remun. Ja. En nu niet erbij. Ja. Wie kent het, wie kent het? Ja, jongen, het kent inderdaad. En de titel is er nog, kom erbij, hè? Hans Sterk, de president van de Hoensbroeker Carnavalsvereniging, wordt het. 4 keer worden in de finale en deze keer niet eens bij de 51 en daarom worden de vorige week dus C. In de Remuntje is nog nooit een finale geweest, maar wie weet misschien het volgend jaar, want we gaan naar Midden-Limburg. Maar Walter Sterk, ik wist van de Kerkgoedse Carnavalsvereniging, 3000 is wel veel, hè? Dat ligt ook veel en dat is ook veel, maar we hebben er enorm veel ervaring met. Dus wat doe je die, dat is voor ons geen enkel probleem. Ook niet voor Jan Huiskes? Nou, laat eens luisteren.
De Rode Hal in Kerkrooij is bekend van de slagerparade, het WMC, het Wereld Muziekconcours. En ja, dat is een fantastische accommodatie. Ik denk de meest geschikte voor dit soort evenementen en ook het Limburgs Vastenavondsliedjesconcours. Alhoewel, vastenavondsvrienden die passen zich nogal gauw aan. We zijn eens gaan kijken in die hal een maand geleden tijdens de vuurbereiding, want dan kunnen we natuurlijk toch wat bekijken. Dit is voor de Kerkrooidse Vastenavondsvereniging enorm eer om het liedjesconcours van dit jaar te mogen organiseren. Het liedjesconcours in Kerkrooij, het Limburgs liedjesconcours in Kerkrooij, is toch het ganz speciaals. Met name ook omdat de oostelijke mijnstreek, met name dan ook Kerkrooij in dit concours in de laatste jaren niet zo enorm sterk vertegenwoordigd wordt. We hoffen dus door het concours dit jaar in de Rode Hal te kunnen organiseren om het liedjesconcours ook in de oostelijke mijnstreek voor de toekomst meer basis en meer fundamenten te geven. Een maand voor het evenement komen we altijd even naar de locatie kijken. Omdat er toch altijd heel veel partijen bij betrokken zijn bij zo'n groot evenement. En ja, die willen natuurlijk elk voor zich precies weten waar alles komt te staan. En die moeten dus de logistiek, de hele ruimte van binnen en van buiten kennen. Zodat er op de dag zelf niks fout gaat. Nou, er zijn artiesten bij betrokken, er zijn mensen die de liedjes maken. Die moeten allemaal een plek krijgen op het podium. Er zijn sponsoren bij betrokken, die moeten hun eigen ruimte hebben. Uiteraard licht en geluid krijgt een eigen plek. De techniek van L1, radio en televisie, dat neemt toch ook allemaal veel plaats in beslag. En ja, we willen gewoon zeker zijn dat het allemaal op rolletjes loopt op de dag zelf. Op de dag zelf een integrale uitzending op de radio, L1 Radio. Een dag later al een korte samenvatting op televisie. En een week later een nog uitgebreidere samenvatting met sfeerimpressies van hier vanuit de Rode Hal. Uitgebreide samenvatting van het LVK, dus Limburg zal niks ontgaan. Ja, L1 radio en televisie brengen natuurlijk de finale bij je toe, dus daar kun je van op aan. Maar wat er verder allemaal in die Rode Hal gebeurt, ik heb het gezien op archiefbeelden. Arno Dekkers, een van die gasten, die is onderwijzer van zijn vak, die is Kerkrooidser en presentator van de dameszitzoen. Nou, daar heb ik me over verbaasd. Wie kent dat? Ja, wie kent dat? Maar ik hoor in de gelukkige omstandigheid dat het ja, een presentatie was ze mij voor je vroeg houden. En ja, in een maand kiet die kans niet om 11 uur een vrouw aan de vuist te gaan bij een presentatie. En dat zowel bij een dameszitzoen, ja, wat wil ze nog meer? Een schitterende dag. Maar zijn er geen dames die dat kunnen presenteren? Want dat is natuurlijk toch iets heel specifieks. Dat dan mensen niet binnen mogen, dat begrijp ik niet. Ja, maar ik hoor... ja, Geer, dank je. Ik hoor... en van de eerste die je voort horen of ik dat überhaupt moet doen. Want ze wisten niet wie dat geregeld zou moeten worden in de Rode Hal. En omdat ik bij de Kerkrooidse Vastenavondsvereniging toch het een en ander ook in de presentatiesfeer doe. Ja. Ja, loor het wel voor de hang om mij ook doorvuurt te vragen. En ik ga dat direct aanpakken. En die vrouw die spuit er niet tegen? Ja, daar zijn er natuurlijk bij die zeggen, ja, hoeveel zou we van ons dat niet kennen? En Reert Hansen. Met de Raad van 11, die komen binnen, heb ik gezien. En dan openen die dat feest, maar wel roet, hè? Dat is correct. Vuur trekken inderdaad aan het begin van de zitzoen trekken vuur op met de Raad van 11 en met de hoogheid. En de president giet dan in feite helemaal aan het begin van de zitting de aftrap. En wie het terecht had opmerkt, en dan is dan echt zaak dat vuur snel verdwijnen, want dan is er naar het tempo van Kerkrooij inderdaad alleen nog maar voor de dames. De Kerkrooidse Vastenavondsvereniging organiseert in totaal 4 zitzoenen. De allereerste zitzoen in het seizoen is inderdaad de dameszitzoen. Dat is meestal 14 dagen vuur of vastenavond. Een zondag later is de herrenzitzoen. Daar zitten dan 1400 heren in de Rode Hal. Daar komen dus dan ook geen dames binnen. Dan hadden we nog 2 zittingen tot aan de vastenavond. Dat is op donderdag de vetdonderdag zitzoen. Ja. En voorhand dan de chique zitzoen, de gala zitzoen op de zondag vuur de vastenavond. En dan verder natuurlijk ga je de grote optocht, door het Zog nemen ze het tegenwoordig. Ja, dat klopt. We hadden natuurlijk zelf de 3 doldag met als hoogtepunt eigenlijk voor de hoergeet, onze staatsprins, de grootste Zog, die op mondig door de straten van Kerkrooij drukt. En dat is voor iedere staatsprins een eenmalige belevenis.
Dat zijn in feite de grote dingen die je organiseert. Arno, die zoon is prins, proficiat. Dank je, ik ben de pap van de prins. Ja. Dat is toch een hele eer, hè? Oh jongen, ja? dat is werkelijk te gek. Ik ben nooit prins geweest. Nee, daarover is mijn zoon nog prins. Maar ik ben nog een beetje prins. Vielleicht zo'n verzwillingen dan op dat moment. Dat klonentrek in Kerkrooij, dat is ook wereldberoemd hier in de buurt. Zeg maar. Dat is een fenomeen geworden, maar dat is dit los van de carnavalsvereniging. Inderdaad, het klonentrekken is het wat zich jaren geleden spontaan had ontwikkeld. Dat is op dinsdag? Dat is op dinsdag inderdaad. Dat is de laatste dag van de vastelavond. Waar eigenlijk Kerkrooij in kleur zich presenteert aan Gekeringen die vastelavond viert. De lui trekken dan met de kloon aan, wie we dat dan zagen, Kerkrooij door de stad. En komen dan allemaal bij je op de maat, waar dan in feite zich spontaan in het soort klengen, zog afspeelt. Ja. Die dan uiteindelijk, hoe het zo kunt dan uiteindelijk door winnaar. Wat we dan maar zeggen, iedereen is natuurlijk winnaar. Maar dat is toch geen echte optocht van punt A naar B en dan de ontbinding, dus dat ren je allemaal wat doorheen. Nee, het is inderdaad vrijheid blijven wat dat betreft. Ik vond het trouwens opvallend dat de herrenzitzong, daar zou ik niet naartoe gaan. Ik vond die damenzitsong, waar je natuurlijk niet binnen mogen, veel meer sfeer hebben. Potverdikke op de tafels. Arno, ik heb die het heel erg nooit gezien. Nee, maar dan moet ze wel zorgen als presentator. Nee, maar hij heeft het nooit gezien. Zeg maar, hij heeft het nooit gezien. Nee, ja, dat is dat we kunnen laten zien, dat is toch veel uniek. Ja, dat is uniek. Dat klopt. Is dat een theater niet te zien? Nee. Maar die sfeer die is toch wel interessanter in die damenzitsong dan bij die herrenzitsong. Ja, het programma zo gangers. Ja, maar heerlijk hoor. Die zingen vooral. Die vrouwen die kunnen zingen. Dat is zingen, daar komen groepen, orkesten, herrenzitsong. Dat is wat hier lang is. Die hebben ook een heel lang programma. Is dat van oudsher? Zo. Nou, de herrenzitsong is natuurlijk op zich ook een absolute heuppunt van de Kerkrooijse vastelavond. En wie dat nu eenmaal is met Nuidenga, zo is het ook met de damenzitsong. De damenzitsong die aanvalt in zo lange Kerkrooij. De herrenzitsong die is al vanaf 1936, het jaar dat de verein is opgericht. Die damenzitsong dat is het wat relatief nieuw is. Ja. En alles wat nieuw is natuurlijk ontzettend interessant. En dan zijn jullie ook maar de sfeer is toch ontzettend enthousiast. Dat is op de dag gewoon, die op de tafels, daar wordt gezongen, daar wordt gedanst, fantastisch. En Björk wordt alleen met de kont gedraaid. Maar toen kennen ze het liedje toch van de Kerkrooijse meertje hoor. Dat brengen die dames op die zitsong prima in beeld. Ja, maar dat is ook het interessante. Dat op de herrenzitsong de schoonste vrouw die zijn toch die van Kerkrooij. Als ik daar mijn mening over mag geven. Op de herrenzitsong? Ja. De schoonste vrouw die van Kerkrooij op de herrenzitsong? Ja, die staan op de bühne. Dicht hier staan natuurlijk nooit zijn tonen de herrenzitsong. Dat had ze mij verkeerd ingezet. Ja, dan zetten we me aan de deur en dan laat ik me... Ja, lekker. Alles ja, dat zo kent ze het samen. Lekker alles op. Wat kijk ze dan nou? Ik luister hier naar buiten. Ik luister hier naar buiten. Nou, buiten waar ze extra humor kan scalen, zo weer Frans Hasselier, de maat van Nuxmaat, dat vind ik schitterend. Dat is een fenomeen. Ik ga een blutsen dat kneut. Kom gerade op heim, je vallen komen met 2 lampenpeulen met vol liter op je. Spring naar links die oor, spring naar rechts, die komen met nog. En gerade op dat moment dat ik daartussenin wil springen, pakken die zich bij je neer. En ik daar tegen namen en slaat aan met een lidhoesje. En boven bleef het brennen. Had ik erop geklopt, dong me zinnen op. Hoe je zo heus doet, zon is er tegen naast de trainers. Klopt me in de politie op de schouder, zei toen bist er in een noezen was. Zei je, ik ben alleen 50 jaar van de datum. De vastelavond van Kerkrooij, die speelt zich dus in feite af achter de tunnel. Ja, want Spekhei, Kerk aan de Westelijk Terveur, dat is het domein van die zoon de prins. Ja, het zou niet zo zien, het zou eigenlijk van de Jansenstraat moeten zien. Ja, maar historisch is het bepaald van Spekhei en Egelse. En welke delen zit het dan van Kerkrooij? Welke virtels of fittels zeggen ze, ja? Ik Kerkrooij nummer voor dat vierde inderdaad. Vierde, weken, ja. De stadsprins van Kerkrooij die regeert inderdaad over Blierhei.
die riert over de Hoots, die riert over Nullend, ja. over Chevemet, over Welte, over de Graat, over Haander. Heilust. Over de Heilust. Dus dat is, die had Jans het te doen, de stadsbestaat. Meneer de respect jij dus, hè? Ja. Nee, dit is historisch bepaald. Oké, daar kom ik net aan. Ja, het is allemaal goed geregeld in Kerkrooij. Ik hoop dat je het foutje hebt gezien, want het is al geweest. Wij gaan naar de bekendste clarinetist van Kerkrooij. En jij weet wie dat is. In Kerkrooij eigenlijk is dat toch al zo lang wie er van geloven kan. Is dat een richtig volksfeest. Het werd op een straat gevierd met veel muziek. Natuurlijk met een paar hoogtepunten. De opzong is natuurlijk het jaar bezongen. Maar bijvoorbeeld de thesis, dan trek ik zelf nog regelmatig met klonen trekken. En het is richtig volksfeest, het niet erg georganiseerd. Beloof van Wierschaft tot Wierschaft. We kunnen nog eens een keer aan allerlei nuiten die maar lang niet meer zien had. En nou ja, het is zoals je zei, nog meer veel een vaste loven, zo wie men zich dan niet van oudsher voorstelt. Dan denk ik te breed. Even kijken, wat is nog bovenop? Juist, zo is het toch. Maar Kerkrooij is toch een klankstad? We zijn een klankstad en eerlijk ga je het natuurlijk allemaal helemaal zo willen houden. Maar joh, dat is toch zo, maar is er allemaal voor, want dat u inzien dat ze het eindelijk helemaal moeten doen en dat het heel passeert. En gaat onder spelen? Daar waar ik best vastelovend steeds niet met. Nou, dan wist ik weer dat maar. Ja, ik ga door de klarinet en ik ga maar. Nou, maar nu denken de mensen allemaal dat dit het foutje is. Dat is het namelijk niet, dat is niet het foutje. Dat is niet het fout. Dat is wel groot fout, maar het is niet het foutje. Alles maar die in het zit voor. Zeker. Toen weet ze natuurlijk wel in de finale is. Ja. Ja, want gisteren wordt dus de jury... Maar wat zijn het? Ja, maak je vanmorgen bekend in het radioprogramma. Ja, maar veel zitten in Kerkrooij. Kunnen we dit de puntjes op de i zetten? Weet ze het of weet ze niks? Ik weet alles. Zullen we het doen? Ja, waarom niet? Allee, kom maar met. Wil jij hem proeven? Ja, zeker. Of ik pak een strik. Een wafel. Nee, maar ik heb die Het is vrijdagavond en de telling zit erop. We weten welke liedjes er naar de finale gaan. En we zijn nu in een dorpje. En het liedje van dit dorpje, dat is in de finale in de Rode Hal. Je weet natuurlijk niet hoe we zijn. Maar als de camera gaat pennen, dan zijn we in Basiliek. En daar zijn er niet zo van in Limburg. Daar zitten we dus. We zijn hier in de buurt van de Geitenstal in Sint-Dilieberg. De voorzitter van het LVK, Sjaak Kok, zei: schrijven we door niet wat niet gebruikelijk is. Gewoon die mensen vertellen dat ze door zijn met de liedjes. Hè? Ja. En ja, dat zal mogelijk wat opwinding veroorzaken. Ik ken ze niet, ik ken ze ook niet. Dus absoluut niet, ik begon niet weer het zien. Ik heb een liedje uiteraard gehuurd, prachtig liedje. Maar ik denk dat ze in Oedelierenberg er niet op gerekend hebben. Ja, wat willen wij weten? Hoe dat veeltje is gebleven. Het gaat over een veeltje? Het gaat over een veeltje, ja. Laten we dan maar gaan zoeken. Een veeltje, dat wil ik wel eens zien. Ja. Kom maar naar binnen. Prima. Ja heren, we zien vandaag de gans aan het tellen geweest, en dames uiteraard. We zijn de gans aan het tellen geweest en we hebben geconstateerd dat er geweldig veel inzendingen van Sint-Odiliënberg. We hebben gezien dat heel veel lui, de bekende adres van Odiliënberg. We hebben het telefoonboek erbij gepakt. Maar ja, we hebben vandaag geteld, vanaf vanmorgen tot 4 voor vanmiddag en toen waren we eindelijk klaar. En ik kan u zeggen jongens, dat de volgende week vrijdag in Kerkrade ook een liedje uit Sint-Odiliënberg is. Zo jong, hè? Schra, nu hebben we er een gehad. Ja. Als we een beetje opzitten, kunnen we misschien nog een doen. Nee, die beschik man. Ik moet vanavond naar de zitting in Wienershoop bij de Veldresters. Die hebben een grote gala-zitting met Prinsen uitroepen. En dan moet ik een kwafvak zien, jong. Ja, maar we zijn er vlakbij hier, bij Bier en Angeren. Ja, maar dat kunnen ze morgen ook wel huren op de radio. Laat dat maar gewoon doen.
Ja, maar de slag bij op vrijdagavond, dat is het ook geval. Ja, dat weet ik. Maar ik denk dat ik ruzie kreeg bij ons in de gemeente in Wienersvoort. Dus laten we toch maar nu eens gaan. Houdoe, wij gaan nu weer naar binnen. We zijn er straks wel, hè? Prima, goed zo. Tot ziens. Hoi. Dat is leuk, Gers, dat wordt absoluut de moeite waard en we hebben absoluut genoten. Alvast moet die opnieuw presenteren? Ja, altijd. En het is ook leuk om te doen, want het enthousiasme van de mensen van die aard, wat een happening. Wat een happening. 3000 mensen, 3000 Limburgers hebben het Gerstelovend kunnen metbeleven. 200.000 mensen minimaal hebben het kunnen huren, maar je moet het gezien hebben, waar een schluiner ogen neer. Ja. Toch, hè? Ongelooflijk. Schitterend. Ik ben nog nooit bij geweest, maar 18 minuten en nog een paar seconden. Ik schrijf het titel. Dat het in de kerk gehouden werd, de finale van het Vastelovend Leedjesconcours. Met ze doen al de Rode Hal, dan zie je dat die Rode Hal wie geschapen is voor zo'n concours. Het ziet er werkelijk prachtig kleurrijk uit. En ja, bijna wie Braziliaanse Vastelovend, wie zich dat voorstelt. En ik vind het ook richtig dat nu de Klankenstadkerk de kans krijgt om te zien dat de beste finales in kerk gehouden werden. Maar burgemeester, het is nog zo vroeg en dan zit nu al zo lyrisch, hoe moet dat eindigen? Ja, dat vroeg me ook af, want ik moest de lidsen nog huren. En ik hoop dat die in de prachtige sfeer er al is, dat die alleen maar nog ervoor zorgen dat dat jedes keer warm hoeder en hoeder kunt. En dat inderdaad de beste wens. Vastelovend is net een sprookjesbos. En lucht gewaltig en de blitsen los. Iedereen in alle soorten, hij stiet aan benen losgelaten. Vastelovend, hij werd van al bedacht. Links, waar, duizend en een nacht. Samen hand in hand, door Vastelovend land. De tuba aan, de tuba aan, achter de tuba aan. Ja, ik ben erg benieuwd. Hier zou je 3.500 mensen zijn. Wat op de bühne gaat gebeuren, dat hebben we denk ik aardig in de hand. Er zijn een aantal routiniers binnen, er zitten natuurlijk een paar nieuwe gasten bij, dus dat is natuurlijk ook heel leuk. Maar die 3.500 mensen, hoe doe je die? We hebben het in de programma's de afgelopen weken een keer over gehad. Ik ben echt benieuwd wie dat hier. De accommodatie is zo fantastisch en we zitten nu in een echt klein lokaal. En we kunnen hier om die zaal aan de buitenkant kunnen we helemaal rondlopen. Dus het is om te bespeuren, te gebruiken voor ons als omroep natuurlijk fantastisch. Voor de stichting Dingegoog. Het is voor de carnavalsvereniging ook Dingegoog te bespeuren. Dus al met al denk ik dat dit een fantastische avond hier weer. Daar zal het in ieder geval niet aan liggen.
En als het podium is het huis, want er zal een hoop storm zijn, dan zitten we goed, denk ik. Ik heb vastelovensbrood, wat een geluk, het ruikt weer goed. Het schijnt van de kop op de tieren, met de levens van ik vlieren. Het kriebelt zo lekker, er is geen regie. Het schoen als kan dat toch niet zien. Het zit hier van binnen wel goed. Ik heb vastelovensbrood. Dat zit hier van binnen wel goed. Ik heb vastelovensbrood. U wordt secretaris vorig jaar in Belveld. Wat had dat nu gebracht om dat te organiseren? Nou, dat is voor een vereniging, zeker voor de Belhamers Belveld, een happening om zoiets te mogen organiseren. Alleen wat we hier vanavond zien, dat is een accommodatie, daar kunnen we alleen maar van druimen. We hebben een Belveld hiervoor moeten organiseren en hier is de accommodatie ervoor klaar. Want u had in Belveld zelf nog een weg aangelegd hoor. We hebben nog meer moeten doen dan een weg aangelegd. We hebben zelfs het ministerie van Defensie moeten vragen voor platen op de grond te leggen dat de vrachtwagens, met name voor ook van L1, toen waren ze nog TV8, om het zo even uit te drukken, normaal kost functioneren. Ja. En u zit ook van een vereniging? Ik ben penningmeester van de Belhamers, ja. Had er nog iets gebracht? Het heeft voor een vereniging als de Belhamers het zeker wat gebracht. Maar je moet wel zien in het kader van het werk wat er voor verricht is. Want wij als werkzaamheden aan de accommodatie die er loopt, de tennishal, hebben we moeten verrichten. Dat is gigantisch geweest en in dat licht moet je dat wel zien. Misschien uiteraard is er iets leuks aan u vergaaien. Als vereniging zien we er niet slechter van geworden. Nee. Als je nu vanavond hier zit, had je er ook een beetje heimwee naar Belveld vorig jaar? Zonder meer. Als ze hier staat, dan begint het toch wat te kriebelen. Dan denk je toch wel elke keer terug aan de fantastische happening die we vorig jaar hebben gehad. Ja. Geen spijt. Nou, ik heb geen heimwee nu op dit moment naar Belveld. Ik ben een Kiergrooi en hier leef ik vanavond en morgen zijn we weer in Belveld. En dan ga je de leven weer verder in ons eigen Belhammer Club. Ik heb een schroefkelos, waar moet ik nu beginnen? Ik heb een schroefkelos, daar kan ik niets aan doen. Die dag belicht het los, ik leuk, het zit van binnen. En iedereen die zit, de kerel is niet goed. Ik heb een schroefkelos, wie zal dat nu verkennen? Is niet te geloven wie ik niet van binnen wil. Ik ken mezelf niet meer terug, het is een wonder. Ik heb een schroefkelos en dat maak ik zo bien. Het rammelt al een tijdje, maar nu ben ik echt het los. Het schroefje dat weer vast zit, ja, dat zit behoorlijk los. Ik lach met alles en ik dans de ganse dag op straat. En kom bij Hermenieke langs, spring ik weer uit de moot. Wij had de schroeven draaien uit de kast. En draait de mijn schroefje vast. Ik heb een schroefje los, wat moet ik nu beginnen? Ik heb een schroefje los, daar kan ik niks aan doen. Die dag ben ik het los, ik leuk, het zit van binnen. En iedereen die zegt, de kerel is niet goed. Ik heb een schroefje los, wie zal dat nu verkennen? Is niet te geloven wie ik niet van binnen wil. Ik ken mezelf niet meer terug, het is een wonder. Ik heb een schroefje los en dat maakt ik zo bien. Nou, ik vind het Vastenavond Liedjesconcours, dat is in één woord het pronkappeltje van de Limburgse carnaval. En daar moet ik bij zijn, dat geeft ik weer dat gevoel dat we het geweldigs in Limburg met één hebben. En dat we een geweldig rijke streekcultuur en volkscultuur hebben. Ik denk dat hier de oostelijke mijnstreek en zeker Parkstad, dat die zich lang een beetje afzijdig hebben gehouden van het Vastenavond Liedjesconcours. Maar ze zullen vanavond tot één conclusie komen, dat het Vastenavond Liedjesconcours nog meer kleur geeft aan het carnaval en kerkrooi. Al kunnen ze zich dat op dit moment niet voorstellen. Nou, daar zit ze gewoon in een geweldig kolkende massa als je naar de zaal kijkt met 3.500 lui, met al die kleuren, al dat enthousiasme. En dan die blijheid, niet alleen van de winnaars, maar iedereen die het metgedaan, die
komt dan die bühne op en het is gewoon één groot feest, één grote hommage eigenlijk aan dat Limburgse carnaval en in het bijzonder natuurlijk aan degene die de prijs dit jaar echt gewonnen heeft. Jongens, daar gaan we! Jo, Bert, houd de hoogte vuren op de wijte. Dat eeuwigheid, Oosterwacht is tijd. Wij leven nog zo lang van uppergijten. Bert slaat de wind zich het gebreid. Ons generatie, puur een sensatie. Met al die klonen van die gemeen. Ja, Marije waren erbij en met mij toe is dat er immer is het schönste. Wat vind je nu van nog een tijd? Hoe kun je het op de huur voor het ganse gebeuren? Het komt er mij heel goed over in de zin van belichting, buun, entourage, ambiance is heel goed. Maar men moet zich wel realiseren dat we straks toch weer een keer terug moeten naar 1000 of 1500 mensen. En ook dat is zijn charmes. Dus dan moet het pakken zoals het vanavond zich voorduidt. Hoe vind je het erg professioneel? Nou, het ziet er gewoon magnifiek uit. Als ze van tevoren uur zet er meer dan 3000 mensen in kennen, dan denken ze van waar gaat het her? Want we hebben het ook meegemaakt dat er 1000 of meer mensen waren. Maar dan waren het kleinere zalen en dat was even leuk. Nu denken ze van we moeten weer, dan komen wij. Het is een geweldige ontvangst, het ziet er fantastisch uit. We hebben zelf in de zaal gestaan. Het is echt hartstikke leuk aangekleed, er is een sfeer. Maar dan denk je inderdaad van, goh, wie moet het als ook kleinere dorpen of steden dat aan moeten kennen. En ja, dat wordt lastig voor de organisatie. Aletta, da pinda, ja wat dan? Doe maar 1, 2, 3, 4, hou dat in maar in. Doe maar 1, 2, 3, 4, hou dat in maar in. Doe maar 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, hou dat in maar in. Ik denk, wie gezegd, dat het mijn verwachtingen volledig had overtroffen. Deze concours, deze veranstaltung is eenmalig voor Limburg en dus ook voor Kerkrade. Kerkrade, daar heeft stoot zie je dat voor het liedjesconcours van dit jaar aan kunnen organiseren van het keer gedaan. En ik moet zeggen, wat fenomenaal is aan deze veranstaltung, is dat ze ganz vastelovend vierend Limburg in enge zaal krijgt, waar je zongen werd, waar spas gemaakt werd en waar er vastelovend in Limburg hoe gevierd werd. Ik denk dat we dat ganz goed moeten vasthouden voor Limburg en voor de vastelovend. Miljoen zou ik het willen missen, voor geen miljoen wil ik niet kwijt. Onze Limburgse vastelovend, we maken ons allemaal zwaar. Al die lachende gezichten, nu zich wie blikken en content. Door onze leven wil ik het niet missen. Als ze een zorg van metmaakt, ja, dan komt ze nog even routine. Het is wel leuk als ze iedere week op de planken staat, wie in het dorpje hier of daar. Dat is hartstikke chic. Ja, als ze dan hier staat, ja, dan kan ik weer even routine. Dat geeft te veel. En hier heeft het ook veel. Dat is echt super. Ja. Het is echt het wachtpunt, ja. De massa is ja. Dan is het gewoon koud. Je krijgt het koud onder het zingen. En de geest, wie een trein. De beste even te stuiten als die massa ziet gewoon. Echt schitterend. Zit wie je kanten, links de Hoorneweg en rechts die beide handen. Stijgste aan de goeie kant, dan heb je goed geluk. Of beste aan het wievelen, aan het wievelen, aan het wievelen. Of beste aan het wievelen, dan kom
Nou, ik ben zelf vorig jaar was ik voor de eerste keer voorzitter van de LVK. En ik ben nu dus het tweede seizoen voorzitter. En ik moet zeggen, van ons ieder jaar toch wel spannend van nou slijt het aan. Nou, de afgelopen periode hebben we alleen maar enthousiaste lieden getroffen. Vorige week ook hebben we zelf gezamenlijk naar metgemaakt in Oedidiënberg wat dat teweeg kan brengen. En ik moet zeggen, ik ben geweldig onder de indruk. Het is één goed viers. En ik denk dat ik iedereen moet bedanken die eraan metgewerkt heeft. De fraaie met de medaille uit Sittard ter ere van Nico Jessen 16 punten. De fraaie met de medaille 16 punten. Ik heb een schroefgelos uit Remung 7 punten. Ik heb een schroefgelos 7 punten. Voor geen miljoen uit Uilenstraten 19 punten. 19 punten voor een miljoen, voor geen miljoen. Voor Gaston. En Josephine uit Venlo 18 punten. Dan ben je vierde dus. 18 punten voor Josephine uit Venlo. En dat betekent dus dat het Limburgs Vastenavonds Liedjesconcours in het jaar 2000, het eerste van deze eeuw, is gewonnen door Wim Roefe en Frans Boermans. Wim maaien het af met Josephine. Dat is de overwinning. En daar gaat dus onze wisseltrofee naartoe. Laten we gaan. Hij staat weer vurig op de bühne. G-Denen, Wielvestje en de ganse compagnie. Hij komt het winnende nummer van dit concours. Josephine, laat gaan! Josephine, zag tegen mij, jong, ik ben al niet bij dit. Maar nee, ik zie hem niet. Josephine, dit het wel meer, dit is niet de eerste keer. Het is weer hetzelfde leed. Dit komt dan hey op neer. De moord is altijd weer. Kussen wel, kussen niet, maar met dit aan de weet. Oh, Josephine, want de has niet gezakt in de kassenhalle bak. Oh, Josephine, zonder ik, dat lukt ik niet. Dat wil ik niet, dat lukt ik niet, zonder ik. Nou, en wat betekent dat nu voor mij? Oh, ik vind het goed te gek. Dit is een moment waar ik jou nog toegewerkt heb, waar ik nu een hoogte van bereik, waar ik enorm gelukkig ben. Ik ben er heel blij mee. Echt een hoogtepunt. Maar het raakt zich enorm, hoor. Ik kan niet nog nooit Het is gewoon te gek. Echt gewoon te gek. Josephine, daar vlieg ik heel verstom. Dit komt dan hey op neer. De vrouw is altijd weer. Kussen wel, kussen niet, maar met het aan de weet. Oh, Josephine, want de has niet gezakt in de kassenhalle bak. Oh, Josephine. Waar het gaat, wie zeggen ze dat in Kerkrooy? Het schönste? Op de wereld wat de Herjeld had gemaakt. Dat? Hoor je zongen in de Rode Hal. En die ligt in Kerkrooy. En volgende week, in het weekend, dan komt je lang aflevering. En dan kun je het nog eens allemaal helemaal gaan bekijken. Onderhalf uur, minstens, aan één stuk. De finale van het Limburgs Vastenavonds Liedjesconcours. Zeg ik nog een prettige avond.